TBN, Primeluid, had er een vraaggesprek met DA91-voorzitter Angelique Del Castillo. Die is ingegaan op een aantal actuele zaken. We voeren nu naar het volgende vraaggesprek met de voorzitter van DA91. Wanneer die samenleving gaat voelen van ik word gehoord, men pakt de basiszaken resoluut aan, men is eerlijk naar mij, transparant naar mij, dan gaat dat vuur dat nu begint te branden in die samenleving en dat het gevolg is van jarenlange voorligging, onderdrukking, beroving, en geen leiderschap dat hun problemen heeft opgelost op een duurzame wijze. Dat vuur moet nu bedwongen worden. Toch? Want anders krijg je een ontploffing die in niemands voordeel is. Als deze regering dat niet begrijpt, is het een heel moeilijk traject dat we tegemoet gaan. Het vraagt leiderschap. Het vraagt een president die boven alle partijen staat en die correct zaken afhandelt conform wet, regelgeving en procedures die zijn vastgelegd, transparant is. En dat eist van al zijn ministers en iedereen die met hem is. Het eist van een minister van Volksgezondheid dat hij zich niet verbergt in ruzies en discussies met ik heb dit wel gezegd of dat niet gezegd, maar dat hij zich boven partijen stelt. Zodat hij een beleid maakt dat goed is voor de burger, waar elke burger sterker van wordt. Dat hij vooraf plannen maakt, voordat dingen vastlopen. Niet wachten totdat de hartoperaties niet meer kunnen. Of totdat iedereen voor een labonderzoek moet betalen om dan te zeggen, oh ja, we hebben extra middelen nodig. We gaan nu een plan maken en we gaan het voorleggen. En ons dan ook nog zeggen, het gaat tijd nemen. Want terwijl het tijd neemt, gaan mensen dood. Toch? Terwijl het tijd neemt, worden mensen nog erger ziek omdat ze dat onderzoek niet meer doen. Ze zien er maar vanaf, want ze kunnen het niet betalen. Dat is wat gebeurt en dat mag niet. Verantwoording is belangrijk. En deze regering, nu zijn ze er een jaar. En in dat jaar hebben ze, naar mijn gevoel, onvoldoende begrepen waar die maatschappij, de positie waar die maatschappij zich bevond. Dat het een maatschappij is die niet langer gedwee wil volgen. Dat het een maatschappij is die niet langer voor de gek gehouden wil worden. Een maatschappij die je niet kan komen zeggen, hou geduld, maar jij bent druk bezig met je eigen zaken. Daar ziet men geen geduld, daar wordt alles direct afgehandeld. Toch? Wanneer je op ministeries bent en je hoort dat wanneer mensen in dienst genomen moeten worden, er spoed wordt gezet om hun van buiten in dienst te nemen. Terwijl de mensen op het ministerie zelf, wiens zaken ook afgehandeld moeten worden, aan hun wordt gezegd, u moet geduld hebben. Dat is het typische ervan. Weet je kan het vergelijken, de erfenis van deze regering, of het, zoals zij dat typeren, maar ik zeg, het momentum van deze regering is er eentje die je kan vergelijken met wanneer je ergens woont en je plant een avocaatboom. Toch? Maar jij plant het, maar je vertrekt. En wanneer je vertrokken bent, dan pas komt hij in bloei. Die volgende eigenaar kan daarvan genieten. Precies zo, als je die boom plant en je verzorgt het niet, dan groeit hij misschien. En als je weg bent, begint hij af te sterven. Dan kan die nieuwe eigenaar zeggen van, ja, is niet mijn schuld, ik had die boom niet geplant. En dit. Of hij kan kiezen om te zeggen, hoe ga ik deze boom redden? En daar direct aan te beginnen. Daarmee dient hij die samenleving. En dat is de opdracht die deze regering had. Ze moesten beseffen dat ze komen op een moment waarop die samenleving niet langer verdrukt kan worden. We zijn een zeer verdraagzame samenleving. Maar elk touw heeft een eind. En dat is wat je nu hebt. Toch? Het touw komt ten einde. En ze moeten niet zielig doen, ze moeten leiderschap tonen. En ze moeten geen leiderschap tonen door het volk te willen afstraffen en te zeggen, jullie hebben het zelf gezocht, jullie hebben verkeerd gestemd en al dat soort dingen die we in de loop der tijd hebben gehoord. Ze moeten aan het volk zeggen, we gaan het oplossen. Welke oplossing zie jij? Hoe zie jij het? Hoe zie jij het? Laten we het gaan oplossen. Welke offers gaat ieder van ons brengen? Toch? Want wanneer aan ons gezegd wordt dat we offers moeten brengen, dan wil ik dat de president en de zijnen ook zeggen welke offers zij hebben gebracht. Hoeveel van hun eten minder dan ze voorheen aten? Hoeveel van hun kunnen minder inkopen doen dan ze voorheen deden? Dat moeten ze ons ook kunnen aantonen. Want als zij meer gaan doen dan ze voorheen deden en wij allemaal minder moeten gaan doen, dan krijg je die explosieve situatie. En dat is niet wat we willen. Dus wij doen andermaal die oproep naar die regering en naar die assembleeleden. Wees een voorbeeldfiguur. Toch kom me niet vertellen dat je krachtterm een normaal gebruik is. Want je doet die samenleving geen genoegen daarmee en je draagt niet bij aan ontwikkeling. Integendeel ga je door met die verdere afbraak. Suriname is nu op een punt dat we
een regering nodig hebben die leiderschap toont, die gaat bouwen. Bouwen zodat elke burger zich winnaar voelt. Elke burger het idee heeft dat hij succes zal hebben. We hebben geen behoefte aan mensen die bewust gaan om wat er nog rest af te breken en nog verder af te breken. Zodat en met alles wat ze afbreken, dat gruis nemen ze naar huis mee en bouwen hun huis. Daar hebben we geen behoefte aan. Toch? Die samenleving uitpersen, dat en bereikt. Als de regering meer geld nodig heeft, laten ze het halen waar het is. Ik blijf het zeggen. Laten ze naar de multinationals gaan en daar government take op benzine eisen. Laten ze een windfall tax invoeren bij de goudindustrie. Laten ze milieubelasting invoeren. We zien de BTW, 12% willen ze doorvoeren. Ik hoor een heleboel klachten van niet alleen bedrijven, maar ook van onze landbouwers. Onze landbouwers die ons zeggen van met die BTW 12% ga ik een slechte concurrentiepositie hebben. Toch? Want mijn prijs gaat nog hoger worden met die BTW. Want ze betalen al een soort belasting wanneer ze exporteren. En nu dit ook nog erbij. Mijn oproep is, we moeten zorgen dat we wat we hebben niet in gevaar brengen. Die exporten moeten niet in gevaar komen. Tegelijkertijd zeg ik ook naar de landbouwers toe, naar onze producenten. En een oproep naar het ministerie van LVV. Maak een goede kostprijscalculatie voor je een prijs bepaalt. Wanneer je hoort dat een meloen vandaag de dag 250 SRD kost, dan moet je je afvragen van hoe zinnig is dat? Toch? Wie gaat het kopen? Toch? En als je met die meloenen blijft zitten, wat ga je doen? Je gaat ze weggooien? Dan heb je er toch veel minder aan dan wanneer je een duidelijke kostprijscalculatie. En ik weet dat veel boeren en veel kleine ondernemers niet behendig zijn. Ze weten niet hoe dat te doen. Dus ik zou een beroep doen op het ministerie van LVV om via hun voorlichters met alle boeren te leren een goede kostprijscalculatie te maken. En de eis te stellen dat wanneer je een prijs vaststelt voor een product, je als basis, als men je oproept om dat jij je moet kunnen aantonen op basis waarvan je op zo'n prijs komt. Want natuurlijk zijn er bepaalde valutacomponenten in bepaalde producties, maar niet alles is valutacomponent. Dus het moet goed gecalculeerd worden. En waarom het belangrijk is? Het is ook belangrijk voor die boer. Omdat wanneer je goed gaat calculeren, een goede kostprijs, dan ga je ook ontdekken op welk moment het beste moment is om dat gewas te telen, te oosten. Toch? En wanneer het niet zo goed is. Dus dan ga je je kalender aanpassen. En het ministerie van LVV moet daarin instrumenteel zijn, moet daarin helpen dat de boeren weten, net als hoe ze bekendmaken wanneer je wel op een leguaan mag jagen en wanneer niet. Precies zo moeten ze ook kalenders hebben voor welke periode het meest effectief, efficiënt, kostprijsvriendelijk is om de gewassen te telen. En dan kunnen we ook keuzes maken. Heeft het wel zin om een bepaald gewas te telen als het zo duur is? Ik sprak recent nog met mensen die hadden over dat Barbados mais van ons wil hebben. Dus we moeten mais gaan planten. Ik zou zeggen, gaat u die kostprijscalculatie maken en gaat u dan na hoe voordelig dat zal zijn om te doen. Toch? Want in mijn opleiding, toen ik op de universiteit was ons aangetoond dat het helemaal niet zo voordelig is om dat te doen. Dus laten we gericht en aan de basis werken. En dit is waarom die samenleving naar een kookpunt gaat. Omdat aan deze basiszaken nooit gewerkt is. Toch? Er wordt een beetje ad hoc werk gedaan. Boeren, hun terrein is ondergelopen, ze gaan compensatie krijgen. Maar wat wordt gedaan aan die structuur van die van die afwatering en die ontwatering? Wat wordt daaraan gedaan? Toch? Zodat het de volgende keer zich niet herhaalt. Er is recent een rapport uitgekomen van een van de internationale organisaties ten aanzien van klimaatsverandering voor Suriname. Ook daar zien we grote consequenties. Districten zoals Paramaribo en Wanica, etc. gaan ernstig lijden onder de klimaatsverandering de komende jaren. Nikeri en Koroni worden wat ontzien. Koroni voor het eerst eigenlijk. Toch? Maar die worden wat ontzien. Wat betekent dat? We moeten voor de toekomst plannen. We moeten vooruit kijken. Wanneer iets nu nog loopt, maar we weten dat het vast gaat lopen over 5 jaar, moeten we nu al een plan maken. Om te zorgen dat het niet vastloopt. Dat is wat we moeten doen. En dat is waar deze gemeenschap om roept, om vraagt. En dat is aan de basis van het ongeduld dat we nu naar boven zien borrelen. En dan, omdat als je niet vooruit plant, wat krijg je dan? Dat je elke keer de hele dag vastzit met snel oplossen. Zorgen dat die niet staakt, zorgen dat die niet. En dan waar is de tijd om te plannen dat ze over 5 maanden weer niet in staking gaan?
Dat is waar de nadruk moet leggen. Er moet ook een betere delegatie zijn. Ik zie president en vicepresident gaan naar het binnenland voor een ATM-machine. Alsjeblieft. Is dat prioriteit? Moeten we niet bezig zijn met na te gaan hoe we over 5 jaar, als die olie echt opgepompt wordt, hoe we als samenleving volledig meedraaien in dat ding? Dat is een mijlpaal waar de regering mee bezig moet zijn. Maar een ATM-machine, ondertekening van stukken voor extra pasjes, dat is niet waar wij voor moeten betalen dat de president en vicepresident met gevolg naar het binnenland gaan. Toch, die bankdirecteur moet daar zijn. En de Gramang en de Basjas, want in hun omgeving verandert er iets. Maar het is niet een mijlpaal van de regering. De mijlpaal van de regering moet zijn dat de mensen in het binnenland werk hebben. Toch? Dat ze zaken kunnen kopen tegen een kostprijs die gelijk is aan die in de stad. Dat is waar de regering op moet letten. Dat er scholen zijn, dat hun kinderen naar school kunnen gaan, onderwijs kunnen volgen, ook als het online is. Dat is waar de president en de vicepresident mee bezig zouden moeten zijn. Maar echt, ik vraag me af, wordt het land bewust gehouden in een idee van een soort dorpsgemeenschap? We zijn een land, we willen volwaardig in de wereld mee participeren. Laten we ons ook zo gedragen. En laten we begrijpen wat die verantwoordelijkheid is. Een andere parlementariër die ook de afgelopen periode de schijnwerpers op zich heeft, mevrouw Del Castillo, is Edward Belfort van de ABOP. En waarom ik u deze vraag stel, mevrouw Del Castillo, u hebt ook meegedaan aan heel wat protestmanifestaties, waar ook de heer Belfort bij was. En hij heeft bij het protest van de vakbondsleiders aangegeven dat hij nog steeds dezelfde Belfort is. Waarom was hij wel goed toen hij zoveel te zeggen had, zoveel kritiek had op regering Bouterse? En als hij nu kritiek uit op de huidige regering, zijn regering, wordt hij van alle kanten aangevallen. Uw reactie hierop? Ja, kijk, meneer Belfort is onderdeel van de coalitie, zou je zeggen. En Suriname heeft een bepaalde politieke cultuur opgebouwd, waarbij die vrij ongezond is. Parlementariërs, we zien het ook met de huidige parlementariërs, die zijn eigenlijk een verlengstuk van de regering. Terwijl dat niet hun taak, niet hun opdracht is. Ze moeten een regering kritisch begeleiden, ze moeten een voorbeeld zijn aan die samenleving. En we zien dus dat ook dit parlement, wat de regering ook naar binnen brengt, wordt goedgekeurd. Er worden soms wat kritische noten gelaten. We hebben ook parlementariër Binda af en toe gehoord. Maar nadien wordt het goedgekeurd. Iedereen keurt alles goed. En er worden zelfs nog allerlei lofuitingen en diep vertrouwen in de regering geuit, waar ik altijd mijn hoofd bij schud en denk, hoe kan een parlementariër zeggen dat hij diep vertrouwen heeft in de regering? Want hij moet kritisch blijven, toch? Dus, maar goed, meneer Belfort is heel kritisch, dat heeft men gehoord de afgelopen jaren. Maar meneer Belfort heeft ook een geschiedenis met de vorige regering. Hij is ook minister geweest onder die regering. En dat verleden kan ook niet uitgewist worden en de standpunten die toen zijn ingenomen. Dus dat is iets wat ieder van ons moet meenemen. Dat is voor ieder van ons een les om te weten. De wijze waarop je hebt ingezet toen, de wijze waarop je zaken hebt verdedigd, kan je niet plotseling komen en iets heel anders zeggen. Tenzij je bereid bent om aan te geven dat je verkeerd was. Maar als je dat niet bereid bent, dan heb je een probleem. Toch? Dus het feit dat hij zich zo kritisch opstelt, kan ik me voorstellen dat de regering daar niet mee weet om te gaan. Omdat het niet in lijn is met de politieke cultuur die er is. Daarnaast moet ik zeggen dat soms hij zich wel op een wijze uitlaat dat je denkt van kijk, weet je, als je samen met de regering bezig werkt, jouw partij zit in het beleid, dan verwacht ik dat je dus aan de bestuurstafel eerst je grieven hebt geuit en de discussie hebt gevoerd. En dat je, als dat niet gehoord is, dat je in het parlement op degelijke wijze dat omschrijft. En zegt van, we hebben deze discussies gevoerd. Ik heb het daar niet er doorheen gekregen, maar mijn standpunt is principieel. Overigens, uiteindelijk krijg je wel een positie, een moment waarbij je, als je principieel bent tegen het beleid dat je eigen partij voert, dan ga je zelf bepaalde vragen moeten stellen. Toch?
En daar ga je ook eerlijk moeten, en niet gewoon stoerdoenerij van niemand is mijn baas, maar je gaat wel die principiële standpunten moeten kunnen verdedigen en zeggen waarom, hoe kan je nog daar meelopen als het merendeel van de partij, als het partijstandpunt een andere is dan die van jou. Toch? Want je bent uiteindelijk, en dat is het lastige ook in ons systeem, ben je door die partij gekandideerd met als doel dat je hun standpunten gaat uitdragen. Natuurlijk is de vraag, had je toen je gekandideerd werd, waren er duidelijk een omlijnd beleidsprogramma waarachter je hebt geschaard? Of ben je gewoon op de lijst gezet omdat je veel mensen hebt die op je kunnen stemmen? Toch? En we zien wel wat het beleid wordt. Dat zijn allemaal die zaken die dan naar boven komen. Want wanneer je achter een beleidsprogramma hebt geschaard en zo parlementariër bent geworden, dan betekent het, wanneer je daar staat en men afwijkt van het beleidsprogramma, dat je ze dat ten laste kan leggen en zeggen, hiervoor ben ik niet gekomen. Toch? Dus ik eis terugkeer naar ons uitgangspunt. Heb je dat niet gedaan, dan zit je wel in een lastige positie uiteindelijk. Want als het beleid elke dag opnieuw gemaakt wordt, bedacht wordt in de partij, dan kan het moment komen dat of de partij je zegt, je bent helemaal scheef op wat wij willen, dus weet je, we willen je niet verder daar hebben. Dan is er die terugroepwet, dat ook zo'n mismaaksel is. En deze regering had gezegd dat ze het zouden aanpassen, is niet gebeurd. Of dat jij principieel stelt, dit is waar ik voor sta. De partij die ik vertegenwoordig is helemaal is 180 graden wat dat betreft van mij afwijken. Ik kan die partij niet meer vertegenwoordigen. Dat is principes hebben. Toch? Want als je daar blijft en zegt van ja, maar ik ben nog steeds, maar met welk mandaat praat je? Toch? Met welk mandaat praat je dan uiteindelijk als in de ledenvergadering jouw standpunten niet meer ondersteund worden? Dat zijn de vragen die kritische mensen zich moeten stellen. Echter moet ik wel zeggen dat het een goede ontwikkeling is. Dat meneer Belfort zegt dat hij kritisch is geworden nadat hij uit de regering Bouterse is gestapt. En dat hij kritisch wil blijven. Toch? Want dat zou elke parlementariër moeten zijn. Heel kritisch naar het beleid. Maar het vraagt wel dat je van tevoren een uitgangspunt hebt met je partij op basis waarvan je je kandidaat stelt.